dan toch even horen. Los huis kreeg een wand. Oldelu en zoons en dochters en doorvan weer de kinderen. Eeuwenlang was hutte naar hutte hier eure vaste steden. Gaf eur dit land te eten. Wat keers meer en ook wel minder, gaf deze plaatsen eur onderdak. Hier huizen ze tevreden. Pieterop was nog zo'n plaats en doorachter nog een. Huis naar huis naar huis en ze gaven door namen aan. Een prekenbuul zette nu een kapelletje op de benen. Deupen deinsen zich door en gleuven ook en namen aan. Over de weg langs deze plaatsen trok de wereld voorbij. Kremers, marktenlui, kermisvolk, poters en nonnen. Langs kwamen ze erin voor een bord met gortebree en toen de oorlog weer trok het ongeregeld met kanon. Vuurkump soort geet en lukt een bulte grieze assen op. Mist voor de kwekken die over het onder muurwerk groeit. En Johan Hoekert tut er ene kump wie minder droog door bouwen wil en zorgen dat het olde huis weer bloeit. Beneden kappen of een hof gaf er nou een richtig thuis. Met kijkers in de keuken, lijm op de deel en plaggen in de stal. Tut er ene zei dat beesten stonken en vleuien hadden en ook luus. Toen kwam de wand voor altijd scheiden tussen het een en het al. Ik sta op delen en stel hem in voor hoe dat moet wenen wist. Doet beestengrijend mensenvolk uit mekaar hebben gekomen. Ik denk aan de eerste voet op de maan. En eerlijk, ik vind het best. Maar groter passen dan de wand, heb de mensen nooit gedaan. Met Piet.